Is ik al stempel de Friese Top 100? Nee, nog net. Die heet ook zo'n 10 van. Het die jou een 80, de lente weer prachtig. Het zintje, het ging dus strak. Ik zoek een blokje om, net al even weer om. Mijn fietsje mag ik even maken. We hebben mooi waar, het is lekker warm, dus we gaan ervoor. Ik ben een Fries, een goeie Fries, altijd verkocht. Als ik word kozen, dan word ik het meest vol trouw. Ben echt modern, ik denk haast ooit wel wat behoud. En als ik verhoor je mat, dan doe ik dat net zo gauw. Leuk. Ik vond het heel bijzonder dat hij hier weer. Ja, ik vond het mooi. Ik ken hem natuurlijk, maar ik ging net samen verwachten dat hij hier samen zou wezen. Hij kan wel mooi jongen. En heb je al stemt? Nee, nog net. Nee, nog net. Nee? Nee. Is wel verdomd dat aan het dwang? Ja, dat wel. Dat zoek ik nou wel zeker wat van. Nee, ik wist namelijk nog net dat dat kon. Dit optreden heeft me wel wat overtuigd inderdaad. Stem voor Johannes. Ja, dat denk ik wel. Pieter Wilkes. Ja, die Junif Frederik Zwetsen vind ik altijd wel mooi. Op Johannes natuurlijk. Ja, ik luister altijd wel naar hem en ik heb, toen ik liet zie, heb ik al mijn playback show bij u zien. Het waren bij een versje van hem die dus... Net vergeten te stemmen hè, op de Friese Top 100. We ben je krijgt kleren nets. Het verder daar nog even terug naar het Bogermaning. Koudem. Jim Shirts hebben natuurlijk een super actuele foto van mijn broek. Dus iedereen weet precies wie er komt, Giet. En we hebben direct een heuse pauzeparty. Scootje, zielen, Else daar je mij. Hoe daar je op het schip ben je dan ben we vrij. Scootje, zielen, zien is geen vrij. Echte Friesen worden even slaan. Ik vond het goed. Een goed jongen hè? Ja. Gewoon in de pauze even een optreden. Wat is die favoriete Friese veske? Rughouwer. Ik zie wel een echte heer ballenbak hier voor. Ja, fans hè? Fans van Omroep Friesland.